heeft een beetje over een jongensdroom, jongensboek. Voelt het ook een beetje zo voor jou? Ja, de stappen wat ik gemaakt heb zijn best wel extreem te noemen. Ja. Dus dat is gerust een jongensboekachtig verhaal, ja. Het verhaal van Henk Veerman is dat van een jongensboek. Fjouwering Lien zit de doe nog 19-jarige Veerman nog op de stijgers als schilder. En wie hij laatste man bij RKAV Volendam. In de 4e klasse, het ene leegste niveau. Hij scoort onder lopende band. En gaat naar de haatklasse in Volendam. Ik daar valt hij op en tekent hij een contract bij de FC Volendam. Na 2 jaar wil Volendam hij is net meer maar verder. En tekent Veerman een contract bij de amateurs van Lienden. Rond het eind van dat seizoen. Dan valt Veerman in en scoort hij 4 keer in 10 minuten. Een record. Volendam schrikt en jouwt hem toch een nieuw contract. Hij scoort in een 16 keer, wordt topscorer van Volendam en in Stefan Schilderje op de stijgers tekent hij een contract bij Sportclub Heerenveen. Leef nu het kan, praat met Jan en alle man. Pluk de dag, wees paraat, laat zien dat je bestaat. Hou van het leven houdt van jou. Ga eruit, zeg het voort, zodat iedereen het hoort. Dus hier is het begonnen, Henk. Ja, hier is het echt, RKAV Volendam. hier is het echt begonnen. Hier kwam je als kleine jongen ook te spelen? Ja, dan speelden we daar op het kunstgras en daar aan die kant op kunstgras. Ja. Maar dat zijn dus de velden van de AV. Oké. Maar hier, dit veld, dat is hem, zeg maar. Oh, wacht even Henk. Hier staat wel niet betreden, uitsluitend met toestemming. Maar Jij mag dat, hè? ik denk dat het wel goed het zal wel goed komen. Het zal wel goed Ja, komen. Eredivisie nu, hè? Maar tot welke leeftijd heb jij hier gevoeld op dit veld? Hoofdklasse was dat het laatst? Hoofdklasse, ik denk dat ik toen 20 was. Ik denk 20, ja. En daarna in het stadion 21, 22, 23. Maar je speelde eerst 4e klas. Ja. Ja. Toen was ik nog gewoon 19. Toen speelde ik gewoon 4e klas. Op je 19e speelde jij 4e klas. Ene laagste niveau van Nederland. Ja, dat is zeg maar het verhaal, ja. Ja. Ene laagste. Ja. En nu op het hoogste van Nederland. En nu op het hoogste van Nederland. Dus, dus ik ben best tevreden, ja. Dat kan je wel stellen. Dit is dus het bruggetje naar de FC toe. Gewoon van de amateurs naar de betaald voetbalorganisatie. Ja. Dus zo klein is de stap. Zo. Zo, Ja. zo moet je het zeg maar zien. Ja, het is ook echt een beetje ons kent ons hier in Volendam, heb ik het idee, hè? Ja. Dus ja, iedereen weet moet, dus ook, hey, ons Henk, zeggen ze dat zo weer. In Friesland zeg je us Henk bijvoorbeeld. Nou, ja, us Henk. Henk. Ja, ons Henk gaat naar van Volendam naar Het is Heerenveen. bijna hetzelfde. Bijna hetzelfde. Ja. En hier heb jij dus of dit jaar eigenlijk 16 neergeschoten. Ja. Hoe is het eigenlijk zo snel gegaan dat je het ineens zoveel inschiet? Ja, dat is net ook een beetje hoe de ploeg draait. En ja, kijk, als dat allemaal op orde is, dan is het natuurlijk, natuurlijk ook een stuk makkelijker is het dan. Ja, maar het waren niet alleen maar intikkers. Ik bedoel, je Nee, hebt zelf dat ook ook wel niet. een rol in gespeeld, toch? Dat ook niet, maar Heb je enig idee, een soort van verklaring voor waarom het ineens zoveel beter is gegaan? nee, de verklaring waarom het zo snel is gegaan heb ik eigenlijk niet. Nee, moet ik eerlijk zeggen dat ik die niet heb. Nou, even kijken of mijn moeder werkt. Moest je nou gaan aanbellen, Henk? Je kunt dat toch gewoon naar binnen lopen? Ja, het is... Werkt mijn moeder vandaag? Ja. Nou. Goeiedag. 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 Nou, vertel het eens. Mijn moeder is hier. Volhoor. Hi. Grappig. Hi. Nou, daar is ze dan. Daar is Daar is ze Mijn dan. moeder achter het... Kloppend hart van FC Volendam. De onmisbare schakel in het team. Is het echt zo, ja? Ja, absoluut. Absoluut. Absoluut, de onmisbare schakel. Morgen moeten wij spelen. Als ze er niet is, ja, dan wordt het een complete chaos. Er wordt er niet gespeeld zelfs. Wat zeg je? Er wordt zelfs niet gespeeld. Nee, dan wordt het nog twijfelaar. Dus als moeder Veerman ook naar Heerenveen gaat, dan gaat hij Nee, helemaal dan hebben we een niet probleem meer. in huis. Maar hoe is het Dan- verder met moeder Veerman? Erg goed. Ja, bent u Aaptrots. trots, hè? Dat zou ik zeggen, hè? Ja, hè? een hele trotse moeder. U bent ook bij de wedstrijd geweest woensdag? Ik ben ook gisteren bij de wedstrijd geweest, ja. Ja. Hoe was dat? Ja, heel anders dan hier. Het is erg veel mensen en ja, als wij dan warm gaat lopen, dan dat is toch wel een heel speciaal gevoel. Superleuk. Ging wel even staan, even klappen. Ja, natuurlijk. Niet? Zo. Oh, Piet, wie is Piet?
Piet is de materiaalman. Ja? Ik zou hem graag even voor de camera hebben, maar Dat is niet zomaar een materiaal hij is gevlucht. Nee, dat is het kloppende hart hier ook. Ja. De kop is erop. Dit is Piet. En de rest komt wel. Dus zijn die van Friesland? Van Friesland, Omroep Friesland. Ja, goeiedag, meneer Piet. Ja. Jullie hebben gewoon een goede spits. Een normaal Nederlander. Ja? Hij is niet zo moeilijk. Nee? Hij pikt er alleen in. Oké. En daar gaat het om, De toch? kloppende hart zeg ik net, Piet. Toch? Daar gaat het om. Het klopt inderdaad. Dus u baalt wel een beetje dat Henk weggegaan is? Dat hij weggaat, Ja? maar ik gun het hem later. Zo is het ook weer. Dus je moet eerlijk wezen, toch? Ja. Hij komt bij een goede club en ja, het zijn ook boeren. Toch? En Henk wordt al wat bij jullie. Palingboeren en Friese boeren, dat kors. allemaal goed. Dat gaat wel, dat klikt wel. Het komt goed uit bij jullie. Toch? Ja, ik kom goed, Piet. Oké. Kom goed. Gaat u hem een beetje missen? Ik ga hem zeker weten missen. Ja. Het is ook nog eens een keer mijn naamsgenoot. Oh, Ja, wacht even. nu ben ik de enige Henk Veerman weer hier. U heet ook Henk Ik Veerman. ben ook Henk Veerman. Maar nu weet wel iedereen weer wie welke Henk Veerman is. Ja. hoor. Dus dat is ook wel makkelijk. Dat is wel makkelijk. Als het nu Henk Veerman geroepen wordt, dan komt er tenminste eentje en geen twee. Gaan we naartoe, Henk? Theo Timmermans, Theo Timmermans. Kijk, ook een Fries. dan kunnen wij even Fries praten namelijk. Kijken of hij hier is. Ik weet niet of hij thuis is. Daar is hij. Ja? Daar is hij al. Ja. Ja. Kijk, daar is hij al. Ja, wij denken, als we dan toch even bij een witte mat of het wat is, die Henk Veerman, dan moeten we maar bij die wezen. Ja, dit is een hele goede Ja? omkeep van Heerenveen. Oh, Ja, echt? absoluut. Ja. Hij had alles in zich om een goede speler te worden. En, ja, dat is niet mis. Maar en hij kan goed aan de bak, want ja, bij Challing natuurlijk, in de sport, in de turnhal. Ja, dus hartstikke mooie stap en ik ben altijd wel een beetje mee bezig geweest. Hè? Op de trainingen ook wel een beetje goed achter de voordeur zitten. Oh, maar, dat is niet wel nederig. ja, hij had af en toe nog wel even wat nodig, maar ik denk dat er echt de focus goed hoort en ja, dat kan een hele goede spits worden. Ja. Maar je weet het, Henk. Je hebt het gehoord. Ja, ik heb het gehoord, ja. Ongeveer. Zo, een beetje. Ja, Hij was niet zo negatief, niet zo positief hoor je. ja hij was wel positief. Oh, dat wel. Als de Oké, focus goed oké. is, dan, ja, dan komt het goed of zo, zei hij toch? Ja. Ja, ik hoor het wel een beetje. Klopt Ja, het ook een beetje? Hij zei, ja, moet wel een beetje achter de vodden naast zitten zeggen aan het Fries, maar... Nee, daar klopt natuurlijk niks van. Nee, hè? Nee. Nee, daar klopt niks van. Maar ik kan het wel een beetje verstaan, dat is wel leuk. Dan heb je al vast even een spoedcursus Fries gehad. Ja, snel. In Volendam. Nu nog het volkslied, zeg maar, dan moet het goed komen.